Het is op dit moment een groot probleem dat er een soort verlet is om nieuwe betaalbare wenningen. En er is volop meer vragen onbad. Door de hoge prijzen van bouwmaterialen, hoge rente en stikstofbeperking is het al dreig om deze vraag te voldoen. En binnen de bouten is het lastig voor stad om een huis te kopen, zien naar wat ze kosten. Ook in Noord-Friesland houdt te krijgen met deze problematiek. 9 maart in Kolm en 13 april en 3 april in Bedaardmek zitten, is de regeerkomst van makelaars, bouwbedrijven, woningcorporaties en gemeenten om mij wat te zien en te oorlezen hoe hiermee om te gaan. Het woonplatform oorlezen, en dat is 2 keer per jaar, want dat is een item die vastgesteld is in de webvisie van de gemeente. Bij u is Bert Constra, wethouder Noord-Friesland. Goedemiddag, Constra, en welkom. Ja, goedemiddag. Dank u. Ja, misschien even voorafgaand aan uw onderwerp. Nou wie er deze week best wel wat denkjes maar Noord-Friesland. Ja, wat wordt opvallend weer? Het begon met de miscommunicatie over Wolfgang Terras. Ja, doe het verwijt op reactie op, omdat de gemeente in de media hier de eftersom van een WMO-vergunningen teruggedankt te model. Middels wethouder Kempenaar, die ziet hier vorige week. En wat is Friesland reageren via dezelfde media hierop. Ja, en juster het brongeluidje van de gemeente terug het rieën van Steert over het plan Noorderstek. Net echt een lekkere week van Noord-Friesland, of wel? Nou, weet ik net zeker wat het is. Er gebeurt een heel soort in Noord-Friesland. Ja, en dan soms reactie in zaken aan. Nou, het misverstoren met het terrasbeleid. Had ik goed uitlijn, zowel hier op RTV NOF dan als in de Rieën. Ja, de uitspraken van collega's van u Dantemedeel, ik denk dat we daar heel goed op adequaat op reageerd. Ik middels brief, maar daar ben ik al bestuurlijk, zeg maar, de peteren. Dus daar hebben we ook verder net op uitweiden. Ja, en juist de uitspraak van de Raad van State. Ja, je hebt plannen, er zijn ideeën, het komt vanuit een projectontwikkelaar. De druk zit op merken, 400 inschronen op 110 wen, dat zei ik genoeg, maar het maakt goed. Nou, en daar heb ik reed versteren vanedig. Het is een heel iets percentage, en daar met een jongen worden, juridisch, technisch jongen, ben ik nog net van op gehecht, juist werd het ik bekend maken, dus man je heeft hier, ik je daar ook verder te wat in steen. Ja, nou, ik kreeg dan een beetje het gevoel dat het gaat op communicatie en regisseren. Of zie ik dat dan verkeerd? Ja, nou ja, als je alles wat we doen is communiceren, maar je gaat natuurlijk ook partners, stakeholders, mijn kant, ja, die kan ook ergens op reageren. En ja, op het moment dat je als gemeente direct de tijd voor krijgen om daar dan ook goed en adequaat antwoord op je aan te kennen. Jongetje Baat in Kolm. Dan hebben we de bijeenkomst over het woonplatform. Maar zei ik met al die stakeholders die bij belutsen binnen. Ja, de centrale vraag voor de bijeenkomst is van hoe maak je we in Noord-Friesland bij betellen worden. De one-liner die zit op uitnodiging, van het woonplatform Oerlis. Ja, eerst maar de grote vraag van hoe gaan we dat doen? Juist, nou ja, daarom vreeg ik de meeste nek. Dan roep ik zich op via een WAN-platform. En je krijgt er wat stakeholders, makelaars en bouwbedrijven, et cetera. Maar ik juist de meesten uit Noord-Friesland, die roepen weg op. Dus van jong naar oud. Maar wij hebben gewoon verlet van plannen, ideeën. Want vanuit origine is de gemeente geen bouwbedrijf of wat dan ook. Maar wij willen juist die plannen, als het gaarlijk is in het rondelijk domein. Dan willen we zien van hoe kunnen we dat handen en voeten niet aan. En daarom is deze oproep eigenlijk. Dus echt voor jongeren, maar echt voor ouderen. Dus die wenders van Noord-Friesland. Dat is breed. Hoger plan binnenheid van een bouw op dit moment van het Friesland. Want in de webvisie 2025 leidt de focus op meer huisvesting van jongeren, al in de steen, maar ook voor ouderen, levensloopbestendigen. Er is een vraag zelfs naar verzwaringstehuizen. Slaat dat al hier? Want hoe vier ben je ermee? Nou ja, wij zijn mee een heel grote offensief ben we douane. Dus we zijn nu echt in die dorp. We hebben 12 dorp van nu 26, daar ben we mijn plan. Die wil ik eind december 2024 met in ieder geval in werking of in behandeling wijzen. En je moet ook zien van, dat doet niet alleen de gemeente, maar door de dwarsbelangen, initiatiefnemers, wat dan ook. We hebben maar een hoe is de zetten kunnen, daar ben we mee douane. En dan moeten we echt zien, de flexwijn. Daar had de gemeente nooit 2 locaties op het eigen. Nou ja, dan maken we eerst maar de meeste om jou, dan maken we daar maar hoe gaan. Maar dan mag ik zien van hoe kunnen we dat graag gaan. En eigenlijk is dit nog de tweede stap van hoe kunnen we nou echt de alternatieve windvormen of wat dan ook, hoe kunnen we die nou gestalten aan. En dan is het heel wichtig dat het echt uit de mensen bij komt van wat voor ideeën, maar zij moet in principe dit dragen. Want hoeveel vraag is er? Hoeveel plak moeten we hebben? Hoeveel hierwending moet er komen in Noord-Friesland? Hoeveel cape-wending moet er komen? Heb je hem er zicht op? Ja, daar hebben we zicht op. Wij gaan ongeveer uit voor een 1200 naar 2030. En die hebben we in de wenddeal beklonken. Nou ja, het is net 100% in beton gaat, dus we kunnen er wat in plussen, we kunnen er wat in minnen. Maar de wethouder had wel ambitie om daar in ieder geval in te plussen. En daar vind ik wel, daar is ik verlet van.
En ongeveer 30% maar dat is sociale huurwijs. Nou, we zitten nu op 26% in totaliteit sociale huur. Dus er zal nog een tapje van 3, 4% om sociale huur komen maken. Extra wen erbij. Ja. Nou, en dat zetten we in die wendeal. En dat probeer ik van die wendeal te vertalen. We gewoon echt concreet hurren stien. Ja. Nou lijkt het soms, maar misschien is het ook dat heel verkeerd, dat er soms sneller bedrijfsgebouwen gebouwd worden kunnen in Noord-Eerst. Nou, je bedrijfsjongens zonneghanden wij van de week over in de krant of 40 stukjes die voor huren wennen, beter weer de groei, koophandel leest hier. Nou normaal stekken, 110 woningen, wat eigenlijk eerst weer even op zo'n last zit. Klopt dat echt? Is dat makkelijker? Nou, bedrijfsgebouwen deel zetten in vergelijking met wenhuizen? Nee, dat netje. De eerste correctie. Die 110 wen, daar is een aantal fondsen, maar ongeveer 10%. Dan moet hem goed en jongen worden naar die omjouwing. Wat ik je zei, van, ik heb volgende week, ik heb daar wel een verder lezen we aan. Maar het gaat erom van bedrijfsgebouwen, et cetera. En ja, die staan in de pipeline. Daar zijn vragen en onvragen in West. En de wentenbouw, ja, het doet gewoon even voordat het al je ondergang krijgt. Want het is net alleen nog het stukje rondelijk. Maar je moet de vergunnings hebben, je moet omwijn hebben, het participatieverhaal. Dus de best een aantal jaren verder, voordat het echt zijn van het plan, het schets, tot echt de eerste funderingsdingen. Ja, dat zit hier tussen zelf. Nu is er zelf hele grote uitdagingen. En daar krijgt even in kwart en roer. De energietraditie, de energiebeschikbaarheid, wat een probleem is in Noord-Friesland. Economische groei, verduurzaam je. Waar moet jou de klaarlezer van deze aanpak? Nou ja, als je niks gaat zonder stroom, laten we dat voorop stellen. Een aantal projecten, bijvoorbeeld de grotere projecten als de Prijslocatie in Trijterp Zuid, die heb ik al bij al die anderen van tevoren aangemeld. Dus daar in principe zou daar stroom verwijzen moeten. Maar ja, wat Joert weer het is, kan wel het vleentierd wijzen. Oftewel van ja, soms helpt het te zien. Nou, het is vooral wichtig dat we daar in Peteer blijven. Nou, Juster had bijvoorbeeld wethouder Slijven en ik mijn MKB Nederland, maar ik mijn ministerie van Economische Zaken inhalen bij de ondernemers. Hebben we met z'n allen West. En dan heb ik zo'n van, waar rennen we het zien aan? Ja, maar zoals Haarlem nou, dat hebben we als gemeente oppakt. Er zit een stukje industrietransitie. Aan de andere kant willen we graag huizen bouwen. En we zitten dan maar een stukje uitbreiding van de industrieterrein. Ja, dat is natuurlijk wel iets van, dat maakt wel trokking in. Dus eigenlijk lees die prioriteit en dan treien pijlers tegelijk. Ja, daar moeten we wat mee. En wij hebben als oerheid, maar wij als bestuurders vinden dat zo wichtig, dat we dan ook oerheden en zeg maar het MKB Nederland, et cetera, naar je stal loeken, mij de ondernemers. Bert Koster, ik wil je bedanken voor het taljaar en een soort succes daarmee. En een vruchtbare bijeenkomst op het woonplatform in Bedaard en Kolm. Nou, ik ga ervan uit en ik nodig je van harte uit als inwoners van Noord-Eerst Friesland.